De medewerker van het jaar wordt gekozen uit de medewerkers van de maand 2022. Ik wil alle medewerkers van de maand van 2022 naar voren roepen. De medewerker van de maand die wordt eigenlijk gekozen omdat ze een extra mijl zetten voor het ziekenhuis. Een extra mijl voor hun collega's en een extra mijl natuurlijk voor onze patiënten. Ze zijn dedicated voor het ziekenhuis. Ze zijn te vertrouwen, ze nemen verantwoordelijkheid en ze zijn er altijd. Ze zijn er altijd samen met jullie, nog sempre tijd. Laten we aftellen. 3, 2, Employee of the Year 2022, Camijo Yujomengolo. Fabien! Nou, dat had ik echt niet verwacht. Dat had ik echt niet verwacht. Ja, iedereen werkt hard in HOH, weet je. Iedereen doet hard zijn best. Zoals ik al zei, we zijn allemaal hier voor de patiënten. We zorgen goed voor de patiënten, maar ook voor onze mede-collega's. En ja, de anderen die die genomineerd zijn geweest voor Employee of the Month, definitely they deserve also to be Employee of the Year. All of us deserve to be Employee of the Month, Employee of the Year. Dus ja, top, heel top. De collega's werken met de patiënten. Als ik op de afdelingen bezig ben en ik zie hoe de verpleegkundigen allemaal omgaan met de patiënten. Onze team, voedingsteam, echt geweldig, echt top. We doen hard ons best om ervoor te zorgen dat we alle patiënten zoveel als mogelijk tegemoet komen. En ja, het is gewoon de collegialiteit, nog sempre te. Dus ja, echt top. Echt top. Ja, zeer zeker mijn manager, Felicia Halman. Ja, zij is onze inspiratie. Zij werkt heel hard, dagelijks. A lot of adversities. Maar at the end of the day, she always goes home with a big smile. En natuurlijk de voedingassistenten, zorgafdelingen, zorgmanagers, verpleegkundigen, jullie allemaal, thank you. Thank you.